Hey, het is ook maandag. Ik ben vooral geen omtoer aan het lopen omdat daar te druk is, te veel volk. Dat ik hier even een intro kan opnemen. Laat mij, het is herfst. Maar oh, die winkel. We kunnen als een staartje. Oh my god. It's so shiny. Oh my god, it's the McDowell. Bij ons zal de COVID-safe pas ook nodig zijn. En ik dacht, het is misschien leuker om dat op een vrolijkere manier te delen. Dan gewoon te zeggen, hey gasten, vanaf nu uit een COVID-safe pas uithalen. En de Visit Brussels pas is vanaf nu ook beschikbaar. Dus ik heb net een nieuw brainstorm taakje gekregen. Wat is een leukere plaats om te brainstormen dan een McDo-schommel. Yo, jullie nemen ook pauzes. Ik neem schommelpauzes. We're not on the same level. Dat gaat oprecht beter als je beweegt, vind ik persoonlijk. Of ja, terwijl je zwemt in het held. Money is inspiration. That was a lie. I don't give a champion. Is het al op? Ja. Wow, oké. Wat is daar boven? Dat is niet overdreven snel. Ik vond dat heel snel. Komt ervan als het een goed ijsje is. Dit werd net geleverd. Een houden ijsje. Het is zo met salted karamelsmaak, pekanoten. En dus ja, ik had daar een hap van genomen, omdat mijn suiker momenteel wat te hoog staat. Had ik gezegd aan Pieter van, hier, wil je ook een hapje? Ik dacht, ik ga rap mijn camera halen, kom terug en het is al op. We zijn intussen al dinsdag. Vraag me niet hoe dat komt. Ik ben thuis aan het werken vandaag. Pieter ook, zoals je ziet. Wij gaan binnenkort openen op een nieuwe locatie. Ik was een beetje bezig met daar visuals voor te maken. Goedemorgen. Goedemorgen. We zijn intussen woensdag. Ik vraag me niet hoe dat ik hier geraakt ben, maar je ziet harde werkers vergeten te vloggen. Ik heb al heel de tijd niks opgenomen, maar dus ik heb al heel de dag hier gewerkt van alles gemaakt. En nu heb ik nog 2 uur over, dus dacht ik uit nog genoeg van een paar TikToks te maken. Dus let's go! Ik heb een nieuwe fotospot gevonden. Dus in plaats van in de kluis of gewoon in het gat, gewoon de camera zo zetten. Super goede belichting hier. Ik ben trouwens terug in Gent. Vraag me niet hoe. Er waren heel veel rimpels. Ik zit altijd te zeggen dat het 's ochtends mooi is, maar gasten, kijk een keer 's avonds. Oh my god. Trouwens, in de vorige vlog had ik verteld dat ik een random man, als hij binnenbreekt in een kraakpand. Het is dus geen kraakpand. Allee, ik weet het niet. Dus het is eigenlijk een super mooi gebouw. En echt alle dansaar-Vlamingen uit Gent zouden letterlijk een kloot geven voor dat te krijgen. Ik vind het ook super mooi, maar er is wel heel veel werk aan. Maar dus hangt er een verhaal aan vast. Het gaat dus over dit gebouw. En dus wat was het ding? Het was inderdaad een hele cirque. En daar gingen ze daar een volledig nieuw project van maken. Of een huis van maken, weet ik veel wat. Er was dus een madame dat ging doen. En die had dus heel veel geld. Echt een grote som geld te krijgen om dat te fixen. Wat is er gebeurd? She bailed out. Dus we gaan naar België met al het geld. Dus it's still here. Herfst is letterlijk mijn favoriete seizoen. Sorry hoor, kom maar vechten. Maar dat doet mij zo altijd denken aan de nieuwe mantel gaan halen, nieuwe botten gaan halen. Gewoon zo met een mantel rondlopen en zo echt een parfum ruiken. Ik weet niet, dat is mega raar, maar dat is zo echt vibes dat ik heb bij de herfst. Ook gewoon de geuren. Oh, kaneel. Pumpkin spice latte, sorry, fucking wit, I know, maar laat mij, het is herfst. Sommige muziek is zoveel beter enkel in de herfst. Theetjes, chocomelk, oh de kleuren, de blaadjes die van de boom vallen, de mooie kleuren. 3 hours later. Gewoon echt de volledige sfeer. En ik weet niet, dates in de herfst zijn altijd 10 keer leuker. Herfstdates, ik weet niet, ik vind dat altijd tof. Ik trek mijn buik in. Moet ik in mijn pipi-buik zien? Dat is mijn pipi-buik. Oké, maar iedereen kan mij horen en dan hang ik zo beter in mijn bek houden. Ik ben momenteel op de Spoorbrugweg aan het wandelen. Ik ben de hele dag aan het thuiswerken. Ik ben al sinds 's ochtends vroeg bezig. You can see it on my face. Ik heb ook een bon gekregen van Puur Gent. Dus eigenlijk alle hele leuke... Oh. En dat zijn dus alle leuke adresjes van Gent, zowel voor te eten als winkels, als andere dingen. Sauna, wellness, van alles. Ze zijn dus samen verzameld. Kunt u daar dus gaan spenderen. I'm here, girl. Kijk, snap toch dat ik naar hier kom. Ik heb 2 dingen gekocht. Nee, van de 2 dingen al aan. En het volgende ga ik thuis tonen. Maar oh, die winkel. Ik heb een beetje gefilmd. Kijk, hoe mooi. Mijn muis eronder. Voilà, u heeft er een statief nodig als je muis hebt. Pieter zei, neem iets bruikbaar en iets dat we nog niet hebben. Omdat het zou passen bij al de rest van het interieur. Ja, ik heb nog geen tweede home tour gedaan, dus je kunt het op zich niet weten. Maar dit is dus letterlijk alles dat in ons huis staat. Heeft het kleur ongeveer. Het is geen vaas. Nee, je kunt het wel als vaas gebruiken, maar het is voor heurstokjes. Kost het nog op zoveel andere plaatsen ook besteed aan, want letterlijk
Ik zal een linkje zetten onderaan. Dat is eigenlijk mega interessant voor aan mensen te geven als cadeau. Want zeker zo'n mensen dat je iets hebt van... Hij moet dringend een paar dingen hand leren kennen. Zoals de volgende zaken dat ik ga opnoemen. Ik heb daarnet ook op die site gekeken wat er allemaal tussen staat. En ik herkende zoveel dingen waar wij om de 2 weken of zo gaan. Dus ik ga die even allemaal een shout-out geven. Ik heb ze hier opgeschreven op een stuk karton. Eerst en vooral een shout-out naar Love Love. Bij Love Love kun je heel de dag door ontbijten. En ze hebben zo'n goed ding. Het zijn dus van die ronde wafels met fried chicken, hurken, met brie en honing en van die zotte shit. Wauw. American pancakes, maar dan lekker. Dus niet die vieze American pancakes, maar echt goeie. Alles. Oh, de egg benedicts daar zijn zo goed. Letterlijk de beste dat ik al gegeten heb. Maar ik ga niet heel de menukaart verklappen. Daarvoor wil ik dat je zelf natuurlijk een keer gaat. Dus Love Love in de Nederkouter. Mijn favoriete ontbijtzaak. De Hopduvel. Vroeger was dat heel bekend. Dat was op de Coupure. Nu is dat dus verhuisd. Dat zit hier in Doknoord. Als je een keer een schone cadeau moet geven, je vindt daar alle soorten bier en andere dranken. Ook frisdrank natuurlijk. Ik kan daar gewoon de hele dag lopen en kijken naar de toffe graphic designs van het zo blikjes bier die mega nice. Echt wauw. Gaat zeker een keer langs. Gaat u niet beklagen. Chapelure verdient ook een hele dikke shout-out. Al uw wildste droom over kroketten komt daaruit. Heel veel kroketten, met alles hè. Dus dat begint bij de simpele garnaal- en kaaskroketten, maar dat loopt uit tot kroketten met vol au vent, met kreeft, met pizzavulling. De allerbeste is die met rodenbach en spekjes. Dat echt waar. Wauw. Die met kreeft vind ik ook heel goed. Met geitenkaas vind ik ook heel goed. Mor Amor is een van mijn top 3 favoriete koffiezaken in Gent. Ze hebben ook mega goede vegan, wat is het allemaal, broodpudding en al, bananenbrood. In mijn ogen de beste ijskoffies van Gent. Ik heb ze overal al geproefd en daar vind ik ze echt wauw, supergoed. Ze hebben ook havermelk, dus 10 op 10. Ik denk zelfs dat ze niks extra vragen voor havermelk. Het is niet allemaal eten natuurlijk, maar ook de Piet Mood Shop. Ook zo'n winkel waar je alles zou meedoen. Super mooi servies, fruitschaal, zo van die leuke gedraaide kaarsen. Pieter is naar Tom Waas aan het luisteren, zijn grote idool. Deze kaars, zo snap je van die mooie kaars. En die ruikt naar bier ook. Oh. De Shelter ook. Dat is een mega nice winkel. Ga ik gewoon heel graag. Wat verkopen ze daar allemaal? Reigns. 10 op 10 dus. Van alles van Carhartt. Daily Paper. Ik denk dat niet iedereen dit weet, maar boven heb je ook nog een outlet. Dat is niet altijd open, maar echt zieke korting. Dus als je kunt, ga zeker een keer naar boven. De Kuk. Beste family business in Gent. Dat is ik hoop dat ik het juist vertel, maar volgens wat ik gehoord heb, is dat dus een man dat een Turks restaurant is begonnen. Dat is zodanig succes. Nu heeft hij er een stuk of 8 als er niet meer zijn. We zijn er al heel vaak gaan eten en wauw, zo goed. Dus de stoofpotjes, oh. Wij zitten vlak bij de Sleepstraat. Besef, we living the good life. Pane en vino. Ik spreek het sowieso verkeerd uit. Oh ja, brood en wijn volgens dat ik dus denk. Een hele goede Italiaan. Zit echt bij de Nederkouter. Als je een goede Italiaan zoekt in Gent, dat is een goeie. Max en Ine wil ik ook nog even een shout-out geven. Ik heb totaal geen kinderen, maar altijd als ik naar iets moet voor een kind of zo, ga ik naar daar. Super ruim aanbod, heel leuke dingen, voor speelgoed en al. En dus, wat staat er vandaag nog op de planning? Ik ga nu nog doorwerken. Ik ben extra vroeg begonnen vandaag, omdat ik ook wat vroeger ga moeten stoppen. Want de boy die daar over pintjes bier in het Spaans zit te zingen, studeert af. Allee, hij is eigenlijk al lang afgestudeerd, werkt ook al meer dan een jaar buiten, ja, corona. Dus de proclamatie was heel hard uitgesteld. Today is a big day. Vandaag ga ik hiervan weg. Gedaan met impulsieve haarkleuren. Gedaan met elke keer wanneer ik mij slecht voel te zeggen van oké, ik smijt er een nieuwe kleur op. Of ik zet er dus haar in, letterlijk. Met alle haarkleuren dat ik heb gehad, merk ik hoe verschillend dat mensen u behandelen. Very sad. Voor mij zijn die felle haarkleuren echt een periode van gewoon uzelf niet kennen, ongelukkig zijn en het weg willen steken achter nieuwe personages dat je toch niet zijt. Dus ik heb iets van, kijk, wees gewoon uzelf. Liefst van als ook terug mijn naturel haarkleur wil, maar ik snap met dat ontkleurd dat dat niet mogelijk is. Maar ik ga zien wat ik eigenlijk kan doen vandaag. Ik ben een heel grote fan van TikTok transitions. Maak dat ook graag. Ja, ik had nooit gedacht dat ik dat ging zeggen. Oh.
Trouwens geen blote billetjes, daar is het al iets te fris voor. Dat is zo'n blinkende panty. Ik weet nog, de laatste keer dat ik die aan had, was op de VRT. We waren naar het restaurant geweest, naar de Mist. En daar zaten een paar witte mannen die altijd de tafels domineren. Heel vies te kijken. En blijkbaar heeft er één echt smerig gekeken en had die met ontsmettingsmiddel op mij gespuit. Chance dat ik het zelf niet heb gezien. Een collega heeft mij dat verteld. 2021, guys! Hey! Ik ben intussen in Avelgem. Ik heb hier net de hele tour rond het gebouw gelopen. Ik vond het niet, dus ik dacht oké, ik zal wel een blokje rond. Maar er is een poort. Hey. Hey! Dag Victor. Oh, je is zo lief. We kunnen als een staartje. Is dat als je staat heel tijd te scoren voor geaaid te worden, niet? Oh my god. Het slagveld. Maar, on the other hand, oh my god. En dan ga ik het hierbij laten. Weekvlog 2. We zijn er nog. Er was heel veel vraag wanneer dat nog een keer iets met mijn broer en zus ging doen. Wel, ze komen volgende week langs. Meer ga ik er nog niet over vertellen, behalve dat je zeker moet kijken. En dus ja, als je dat nog niet gedaan hebt, abonneer je sowieso. Ik heb volgende week misschien nog ander nieuws ook. En dan ga ik jullie met deze 2 dingen achterlaten voor deze week. Merci voor het kijken. Totdat ik het er weer zie. Met of zonder een scrunchie. Met glitters. Oh, ja. Doei!